De podcast wordt mij mogelijk maken door Friesland Lies en kunststofkozijnenfabriek Heerenveen. Het is Sontje Augustus. Dit is de Sportcast. Mij aan tafel Heerenveen-trainer Robin Veldman. Robin, Villarreal wil Oliver Brouwer, Wolfsburg wil Willemsen, Braga wil Lindey, Udinese wil Klaverboer. Wat denkst u als de transferperiode aan ze voorbij is? Zit er dan meer of minder als 10 miljoen euro op de bankrekken van Heerenveen? Ik hoop dat Johan zijn telefoon snel uitdoet, dus ik hoop minder. Roelof, wat denkst u? Meer. Andor? Ik denk van die minder. Alleen nog Brouwer gaat voort en dat is voor onder de 10 miljoen. Oké, goed. In elk geval is het duidelijk, jongens. We hebben weer een heel soort te bepraten in een grootvolle nagelnije oorlevering van de Sportcast. Na een dramatische start knokt Heerenveen hem knap naar een punt in de Johan Cruijff Arena. En Cambuur verliest ook van Fortuna Sittard. Maar naar Ouderin gaat het vooral over onknopingspunten. Mijn naam is Arie de Boer en dit is de Sportcast van Omroep Friesland. Nou, dan op een peel en dan, ja, dan gaat het erin. Zeefuik aan de linkerkant Romani. Zeefuik shot het net, gaat zelf. Dit is 2-0, dit is 2-0. Dit is 2-0 in minuut 15. Oei, wat een mooi doelpunt van Ajax. Het is de linksvoeten. Abdella Ouazzane. Jongen, Jacob Drenskov. Op het scheiden van de markt. 2-1. Hij zit erin. Het is 2-1 en het is een prachtig doelpunt van Rafik El Argui. Als de voorzet van Jette komt, Binder met de Holle. Die Holle wordt er haast aanslaan. Daar lulkes van de Cambuurbank. Ja, hiermee de fabel is Nation. Dan Omes King. Oh, mogelijkheid. Is dit handbloot lezen? Ja, hij valt goed. Maxence Rivera, 82e minuut. Het is 2-2. Hatshikile. Och jongens, mag haast denk nog een Frans interview al lezen. Je ne parle pas français en ook niet een petit peu. Nou, wees me sterkte maar. Hatshikile! Zo is dat. En ze zitten al hier keurig aan deze tafel. Ander Faber, Roelof de Vries en nogmaals, welkom Robin Veldman. Robin, 4 punten in FC Twente en Ajax. Nou, dit wordt een topseizoen. Ja, dit gaat toch net meer mis. De koppen worden al geschreven. Nee, we hebben een mooie start. En wat ik gisteren ook tegen je zei, ik wil een mooi einde. Dit is mooi, maar we hebben nog zoveel wedstrijden te gaan en we hebben zoveel te bewijzen. Maar dit is wel een mooie start. Ja, want Roelof, dat is net van toedrouwen. We gaan nu Europa. Dat blijft altijd restig, dat is nuchter. Genuanceerd. Ja. Zit je de beste trainer van de Nederlandse Eredivisie? Nee. Nee, wie dan? Van de Nederlandse Eredivisie, de beste trainer. Peter Bos, toch? Oh ja, kun je niet om Peter Bos heen, hè? Ja, Peter Bos. Nou ja, Peter Bos heeft natuurlijk had volle Michel litten al. En daar is Robin Veldman natuurlijk nou nog net. Is maar kampioen van Nederland worden. Ja, precies. Ach, dat is een kwestie van tijd, net Robin. Laten we het hopen. Ja, toch? Hoe is het met Johan Plat, Andor? Nou, een stuk beter als een Wiekelien. Ik weet net dat het te meidje had, maar dat hij een Wiekelien je ziet. Of mij het feit dat er onknopingspunten, zoals er zo mooi zei, in die wedstrijd in Fortuna zitten. Het weer eigenlijk een stuk positiever naar oren van de wedstrijd van Oren Sneuren. En ja, ik begreep dat eigenlijk wel. Ja, oh ja? Nou ja, ik vond dat Cambuur een stuk beter voetballen als een weekend. Wel pas vanaf minuut 20. Dat is er hebben meer clubs les van. Ja, precies. Hier staat door een dramatische start. Ik denk, dat kist kopiëren plakken voor Cambuur. Maar na minuut 20 voetballen Cambuur echt goed. Beter als Fortuna. Cambuur absoluut meer verzinnen. Dus ja, dat is wel iets wat je maar vierde kennen. Tagaliek is het wel de Eredivisie. En vreeg ik me wel hoeveel het tiertje om leergeld te betalen eens. Ja, nou, vliegen weekend ziet Johan Plat aan deze tafel. Toen had er 3 spelers onkundigen. Misschien leidt het op mij, maar ik ga nog je niet zien. Nou, de eerste. Hij is er. Ja, is hij er? Hij is er. Ja. We hebben een primeur. We hebben een primeur in deze show. Ja, hartstikke zeker, mooi. Zeker. Nou, komen we daarnaast mooi. Nou, eerste stellingen. En dan moeten we altijd zo kwart mogelijk antwoord op Jan. En dan kunnen we de letter op waarom komen. En de eerste is voor Roelof. Na 20 minuten Ajax Heerenveen tocht ik. Dit wordt 4-0. Ja. Robin, ik heb alle vertrouwen in Xavi als de nieuwe bondscoach van Oranje. Ja. Ja. Andor, ik heb alle vertrouwen in Johan Plat als coach van Cambuur. Ja. Ja, Roelof, ik denk dat dit het laatste seizoen wordt van Robin Veldman bij Heerenveen. Nee. Andor, dit Cambuur had verlet van het type Mark Diemers. Nee.
Nee. En Robin, ik hoor te rekken mooi dat er nog minimaal 3 spelers Heerenveen verlitten zullen. Nee. Niet. Maar is deze periode wel het minst leuk voor een voetbaltrainer? Omdat je de onwetendheid van, je weet net wat er nog gebeuren is. Ja, in die zin sta ik in heel goed contact met Johan. Dus ik weet heel goed wat er gebeurt. Hè. Dus als er wat van interesse speelt, ben ik op de hoogte. Want op de achtergrond is het dat als 1 speler vertrekt, hebben wij ongeveer 4 spelers in beeld die mogelijk kunnen opvolgen. En dan gaat het ook nog weer over de beschikbaarheid van die speler. Maar je wil wel vertellen van, hoe gaat die speler spelen in onze speelwijze? Dus dat betekent dat je op elke speler ook nog een soort van analyse loslaat om hem te laten zien hoe die in onze speelwijze gaat passen en waarom hij bij onze club gaat passen. En dan willen ze ook nog allemaal horen waarom ze gaan starten in de basis. Ja, want dat wil je horen als speler. Dus er zit ook heel veel werk naast dat je nog over je eigen team hebt, het voorbereiden op de wedstrijd. Ja, is dat in- en uitgaande verkeer zeg maar ook steeds gaande. En ik denk dat ik misschien al wel met 25 spelers wel zo'n call heb gedaan van ja, en uiteindelijk valt het best wel mee met wat er uitgegaan is, wat er ingekomen is. Ja, Domak is dus geen zwargen, of in elk geval minder als strijden die het dan volgen. Wat denk je, Roelof? Ja, het is echt zo ontzettend moeilijk. Want het is echt zo afhankelijk van wat er bij orenclubs, bij grotere clubs nog vodkeert of net. We hebben bij Udinese jongen dat die outkeeper van Sparta die rekkert geblesseerd bij Udinese, hebben we niet een Ben Klaverboer nodig. Dus die melden zich op een lijn. Ja, dat is een factor waar je, nou maar je glazen bol nog net zo vol maar kennen. Villarreal komt af van Brouwer, haar net officieel meld bij de club trouwens. Maar ja, zulke soort factoren ben al die afhankelijk van of er nog er interesse komt voor een Trendsco of ze boven begint te rijden, begint het om te druppelen, zitten ze dan altijd. Ja, nee, zij is het. En vorige week, toen zei dus ik in de podcast van ik hier Marcus Linde onvregen, maar die woe niks zeggen, hè? Nee, die woe net maar weer praten. Nee, daarop ik dacht, zei, weet je wel wie ik ben? Precies. Maar goed, Ik neem gewoon dat de trainer dat daar hebt wel bezocht? wat van zijn, het verliezen. Nou, Je had even maar de voet op tafel slaan. Nou, ik kan eerlijk, en dat heb ik met Marcus ook besproken. En zelfs gisteren na de wedstrijd, want volgens mij heeft hij gisteren na de wedstrijd wel even gesproken. hij stond sprutsen. Ja, Sorry. Groot nieuws, jongens. Wat is dit? Groot nieuws. Ja, ik heb Nee, met Marcus Linde praten. Ik heb even aangegeven, ik moet beter met Arjen spreken. Ja, dan met de- ja. Nee, Oké. kijk, vorige week was het was niet in de heat of the moment. Hè, dat is al een poosje terug. En ook in de zin van dat er echt concrete interesse was om door te pakken. En Marcus was eigenlijk meer gericht op, ik wil gewoon presteren bij Heerenveen. En als dat goed gaat, ja, dan komt er wel iets. Dus hij wou het gisteren volgens mij ook wel over de wedstrijd hebben. En niet zozeer over zijn persoonlijke situatie. Nou, maar ik heb groot nieuws. Oké. Ja, want wist je al een beetje op een hichte van de situatie van Marcus Linde en SC Braga? Ja, redelijk. Ja, redelijk, ja. Ik net dus. Nou, net. Nee, want Nee. hij boer mij net de wedstrijd. Maar hij staat alles vrij. Ik hoor alles vreetje, Ja, maar nou, ik boer. Nou, jongens, staat er maar in. Ja, Marcus Linde. Heel benieuwd. There are rumors all about you, about Portuguese club Braga. What can you say about the situation, the current situation? Nothing. Nothing. Really nothing? Nothing. Do you want to go to Portugal? I don't talk about it. Nou, ik ben een stinkwijze van. Mooi, mooi. Mooi, toch? Nou snap ik ook waarom je zei, doen we niet. Nou ja, goed, ja, dit is alles wat hij zei. Ja, ik ben een keer op net vol, maar ik vind, ga er nou gewoon staan en zeg gewoon, ja, als Braga komt en het bod is mooi, dan wil ik best wel naar Braga. Maar ja, op dit moment ben de clubs in de Duurkamer en ben ik hier ook blij. Nou, er is er niemand die zegt van, goh, wat raar dat Marcus Linde dit zegt. En nu zit hij te kijken en denk ik, nou, doe je, reageer even. Tenminste, ik wel. Nou ja, Ja. dat zou Hoe mijn is dat dan nou, Robin? Ik denk dat bij de club ook geadviseerd wordt. Wij hebben hem in alle gevallen zelf gevraagd of hij de media te woord wou staan. Daar had hij zelf in eerste instantie geen goed gevoel bij. In dit geval wou hij, hij had geen behoefte om zijn verhaal naar buiten te doen. Er is genoeg over gezegd en geschreven. Ik denk dat Johan het ook vertegenwoordigt namens de club. En dat is het standpunt wat wij als club innemen. En Marcus voelde niet de nood om daar verder op in te gaan. En die wou het over de wedstrijd hebben. Nou ja, goed, dat is zien een goede terug natuurlijk. Er is nou 4 keer een bod binnengekomen bij Heerenveen van Marcus Linde. Elke keer gaat er een paar euro bij op. Maar wist ook benauwd dat hij hem echt nog voortgaat? Nou, kijk, ik heb ook wel wat gevolgd wat er bij Braga ontstaat, hè, qua uitgaande transfers. Maar volgens mij zijn ze ook weer bezig met een andere speler. Dus Van Barcelona. ja, dus ik heb de laatste periode niks meer over een transfer gehoord. Maar ja, zometeen, als het zo dichtbij komt op 2 september, ja, ik weet niet wat er gaat gebeuren. Dat is het onvoorspelbare. Vies Linde goed genoeg voor een stap hegerop? Ja, alleen, dat is ook wel waar ik met Marcus over praat. Zijn volgende stap is wel doelpunten maken of assist geven. Dus meer betrokkenheid bij doelpunten, als je het zo kan samenvatten. En
dat moet wel een volgende stap worden als hij ook op een stapje hoger mee wil. Of hij moet nog lager op het middenveld komen te spelen. Maar dan wordt de spel inzichtelijk, wordt er ook nog steeds meer van hem gevraagd. Dus wil hij op deze positie, waar hij even kan rennen en hollen, wil hij daar graag spelen. En dat kan hij ook goed. Ja, dan zal er in die statistieken, in doelpunten en assist meer bij moeten. Ja, Linde woedde dus net de volle UC's. Iemand wie heel erg duidelijk. Dat wie Bernd Klaverboer. Over de interesse van het Italiaanse Udinese. Even jaren. Nou, het wie van hun kant wie het wel aardig concreet. Maar ik zit je heel goed. En er met wel wat bijzonders en iets wat klopt met komen, wil ik dat iets samen inruilen. Ja, en dat wie dit net voor mij. Dus voor mij werd het vrij snel duidelijk dat ik weet er ook hoe het is. Maar. Ja, het klinkt wat gek, hè? Maar Udinese is net bijzonder genoeg. Nou, zou wil ik het net zeggen. Hè? Maar ik zit je hartstikke goed. En ik kom hierbij. Ik ben hier thuis. Ik ken de meesten, dus dat is iets om te koesteren. En dan moet er gewoon iets komen wat klopt. Ja. Dus Udinese, arrivederci. Voorlopig wel, ja. Nou, dit klinkt de trainer als muziek in de eren. Ja, maar dit wist ik al. Dus ik vind dat hij het goed verwoordt. Er was natuurlijk een situatie bij Udinese waarin de keeper geblesseerd was. Ze wouden snel handelen met de vervanger. Dus er was een perspectief voor Bernd. Maar wij zijn ook als Heerenveen nog een partij daarin, waarin Udinese heel snel wou, omdat zij een geblesseerde keeper moeten vervangen. Maar wij moeten ook een alternatief hebben dan als Bernd vertrekt. Nou ja, dat betekent ook voor ons dat wij keuzes moeten maken rondom zijn situatie. En wij hopen dat Bernd juist zijn contract bij ons gaat verlengen. Ja. Had ik maar de Of verlengen ik zelfs gewoon. Bernd, ja, dit gaat eventjes heel gauw, maar ja, is daar Johan sprake van? Hafs nog gekeken nog splitsen die je gewoon dat ze, maar ook Ben Klaverboer in over het verlengen van het contract. Nou, dat is ook mooi nice, toch? Het reed nog tot het einde van het seizoen en Heerenveen had er nog een optie. Maar dan nog weer verlengen. En ja, ik neem aan dat hij meer verdienen wil dan Andries Noppert. Dus dat moet er wel even over gepraat worden. Ja, dat ligt er dan weer in euro's, denkt of in krediet. maar goed, maar gaat er dan helemaal geen hier meer? Want ja, Linde bloot dus, Brouwer misschien nog? Ja, ik hoor nu net van Villarreal, dat hoor ik voorbij Nou, komen, er zijn bij verschillende clubs die haar melden hebben bij zaakwaarnemer. Clubs uit Engeland, Frankrijk, Duitsland, Spanje, Italië. Net, want die vinden hem te lieds. Nou, dat kan hè. Hij is wel wat breder geworden, maar in de breedte, niet in de lengte. En dus wel clubs die interesse in hem hebben. Maar ja, dat valt of stiert weer mij hoe dat uiteindelijk gaat. Maar zo stel dat Milan van Ewijk, hè. Dat is een interessante speler natuurlijk voor Heerenveen, want die stuurt het nou bij Coventry City. Die is op dit moment 22 miljoen euro waard volgens Transfermarkt. Stel dat hij nog een transfermarkt gaat, ja, dan gaat Coventry City misschien wel op zich naar een type Brouwer. Er zijn al die van zulke soort facetten waar je rekening mee houden maar bij het mogelijk nog vertrek van Brouwer. Wat dat van Heerenveen wel weer heel lastig maakt, is dat ze in principe zien opvolger in hoes hebben, maar Mats Egbrink. Dus dan zullen er een tweede rechtsback bij komen die dan duelleren met Mats Egbrink. Alleen nog, die ligt nou in de lappenmand. En dat is dan weer een beetje onzeker, want die zit nou met je voet in gips. Hoe dat er is. Ja, een steunbordje. Ja, gips is wat zwaarder. Oké, maar hoe lang wordt het dat? Wieken? Dat gaat een aantal weken duren. Dus hij is vandaag, ik ben net toevallig op de hoogte gebracht door de dokter. Hij krijgt zo'n steunbordje en dat gaat nog een week zo zijn. En na die week gaan ze kijken hoe het vordert. En dat zit met name in de bewegelijkheid en ook gewoon de belastbaarheid van de enkel. En afhankelijk daarvan wordt er een traject ingesteld van zijn revalidatie. Ja, maar mocht Oliver Brouwer voortgaan, naar welke club dan ook, dan moet er dus een vervanger komen. Hoe dan ook? Ja, of we laten hem dus niet gaan. Maar dat laat ik even bij Johan. Want dat zal mijn gevecht met Johan worden. Om een zo sterk mogelijke selectie op de mat te houden. Daar snap ik ook de persoonlijke ambitie van Olly. Hè, die graag de volgende stap wil maken. Na een aantal goede jaren bij Heerenveen. Maar ook de ambitie heeft om verder te kijken. Maar wij hebben ook onze ambities. En als dan nu Mats wat langer uitgeschakeld is, dan zul je of een transfer moeten doen, of je zal Olly moeten houden. En daar gaan we dan wel over in gesprek. Ja, en wat zijn dan die ambities? Want ik praatte hier direct met Maas Willemsen en die zei van mijn persoonlijke doelstelling moet omheen, maar ook de doelstelling van de club. Nou, ouder seizoen, wie de doelstelling, deelname, play-offs, Europees voetbal. Een stapje heger is gewoon Europees voetbal. Ja. Nou, we waren vorig jaar dichtbij, hè? Want nogmaals, ik denk vorige week ook gezegd, in de halve finale van de play-offs tegen Utrecht, scoort Utrecht 3 keer. Maar ik denk dat wij wel qua spel recht hadden op meer. Alleen dat telt niet, want je moet doelpunten maken. Maar het jaar daarvoor tegen AZ hadden we helemaal niks in de melk te brokkelen. Helemaal niks. En nu maak je al een volgende stap. En nu zie je ook gedurende de hele competitie
dat we tegen concurrenten en ook de hogere teams veel beter weerstand kunnen bieden of soms kunnen winnen. En dus een volgende stap zou voor ons zijn Europees voetbal. Oké, dus daar ben we nou Oranjes. De doelstelling van Heerenveen wordt gewoon het heilige van Europees voetbal. Ja. Dat hebben we gewoon aan deze tafel bepraat. Ja? Zie je het anders? Nee, maar je was wat lichter in de bewoordingen niet voor. Toen zei je finale halen van de play-offs. Ja, maar een finale ga ik niet spelen om de finale te halen. Nee, dat snap ik ook wel. Maar dat is wat anders dan een doelstelling uitspreken Europees voetbal halen. Ja, ik denk dat het hetzelfde is. Ja. Want als je de finale wil halen, dan wil je hem winnen en dan haal je Europees voetbal. Okay. Maar het is ook wel in die zin legitiem, toch? Je hebt een selectie van Grudel Baalko houden. Hebben de beste speler vervangen. Toch wat het nodig is, een heel goed alternatief. Dus ja, je bent er misschien wel sterker op worden. Ambities uitspreken. Liep het mij heel zoen, toch? Ja, het geeft ook een bepaalde druk om dat te doen. En die druk ligt bij mij, maar die ligt ook bij de spelersgroep. Maar ook bij Johan om een zo goed mogelijke spelersgroep dan op de mat te brengen die doelstelling ook kan waarmaken. Maar dat betekent ook richting spelers het uitspreken van en het gedrag om en de speelwijze om richting Europees voetbal te gaan. Ja, de eisen gaan omhoog. En ik geloof erin dat als je dat uitspreekt, dan kun je er ook volgens mij veel harder en duidelijker naartoe werken. En daarnaast is als Heerenveen zijn met ons stadion, met onze supporters uitspreken van als we erin blijven, dat vind ik niks. En ik ga ook niet zeggen als we bovenin rechter rijtje, vind ik ook een uitspraak van niks. Dus ik vind dat we onze ambities bij moeten stellen. Maar ik vind niet dat we nu moeten zeggen als we het niet halen is het seizoen mislukt. Ik vind we moeten nog steeds het stadion vullen, we moeten nog steeds mooi voetbal spelen. Tuurlijk hebben Ajax en Feyenoord vorig jaar en ook AZ en Twente fases gehad dat ze heel veel punten lieten liggen, waardoor die competitie ook zo is ontstaan. Maar als ik al die wedstrijden die wij gespeeld hebben opsom tegen ook NEC, ook tegen Twente vorig jaar, thuis dan uit niet. Ajax 2 keer gelijk gespeeld, Feyenoord in de Kuip. Ja, daar hebben we allemaal mee kunnen concurreren. Dus en als ik just naar concurrent, Twente is best wel wat verloren. Bij Utrecht is een complete renovatie. Had West dat maar zien plak nog fine. Ja, dat bent toch clubs waar je mee concurreren, Matte. Dan haal je hem wel een streepje voor op dit moment. Ja, dan gaat het met name over als je nu kijkt naar onze selectie. Als je kijkt naar de breedte van hun selecties, die is nog wat groter. In de zin van ook dat zij Europees spelen. Dus dat betekent ook dat zij heel veel wedstrijden gaan krijgen in de komende maanden. Je hebt ook gezien bij Go Ahead Eagles vorig jaar dat die heel veel punten hebben laten liggen in die Europese weken, zeg maar. Daar gaan zij misschien ook wel tegenaan lopen. En misschien kunnen wij ervan profiteren, maar dat is wel nu de stand van zaken. Ja, ik wil even naar Cambuur, Andor, want de Hessu is toch een beetje lekker maken met het primeur. Er komt een nieuwe speler doen. Ja. Vertel het maar, voor de draad ermee. Ik moet even zien namen erbij pakken, want het is een treie dubbele namen. Het is David Eugène Boua. Oh ja. David Eugène Boua. Ja, ik spreek het verkeerd uit, want het is een Italiaan met Ivoriaanse eftergroen. Kist oom trouwens, Robin? Nee, nooit van Jet? Hij komt uit de jeugd van AS Roma. Is nu 24 jaar. Had daarna onder andere nog voor een aantal Serie B clubs spelen. Is al een simmer uitzien contract bij Carrarese. Ik heb nog nooit van die club jet, maar speelt het ook Serie B. 24 jaar. Dus hij is gelijk een van de routiers. Hij helpt de gemiddelde leeftijd bij Cambuur omheen. Rechter wingback eigenlijk is het. Hij moet dus de concurrentie omgaan met Mulders. Ja, met Mulders en met Wiebe Kooistra. Want Johan Plat zocht in Kooistra echt een rechtsback. Voel ik goed in trouwens. Kooistra. Costarelli is die er al een sneur, maar dat wie denk ik meer een neetkreep. Ja. Die mat hem in principe een rugtje op de linkerkant. Maar jouw Plat is meer opties aan de rechterkant. En Joert is de medische keuring. Papierwerk mag nogal makken worden. En dan tekent hij in principe voor 2 jaar plus nog een optie. Hartstikke mooi. Nou, dat is dus in je versterking en dan komen er nog 2. Minimaal. Dat draai je minimaal. Want Plat hiet verliezen wieken of jou rond 5. Ja, ze willen in elke linie eigenlijk nog in. Dus nog een middenvelder, nog een onvaller en idealiter Sjoenik nog een keeper. Dat is al wacht. Daar ben je maar aan de gong. Ja, daar ben je mee aan de gong. Maar die keeperrek. Nou ja, dat speelt het al langer. We hebben het er vorige week met Plat natuurlijk ook gewoon. Hidde Jurjes hebben ze mij sprutsen. Idealiter Sjoen was er nog een keeper, maar wat meer ondervinding. Ik ken nog een keeper. Doe ik, Robin? Hij staat uitzoeken van vorige week net, Sjoen. Dat hebben we toen al. Nee, ja, maar het zoekt toch iedereen. Ja, toch? Andries Noppert het wel eens vaker in de belangstellingsteam van Cambuur. Hij is nou zijn basisplak kwijtrekken. Daar is de. Maar goed, ja, Cambuur kan het ik ben verleden week Tjinsprutsen toch een collega die ik heel hega. In tegenstelling naar Linde neem ik Roelof heel serieus. En die zei kansloos. Kansloos. Goed zo. Oké, dan nog even over de wedstrijd. Fortuna Sittard, want dan zeggen ze het is een nederlaag met perspectief. Is dat zo?
Nou ja, Wol had je positieve punten eruit halen willen. Die ziet er nou wel in. Neem er eens treien onknopingspunten. 3 onknopingspunten. Nou, als eerste het voortbal dat Cambuur Sjenlitten had. Van minuut 20. Positiespel wie goed. Ze wisten de vrije man te vinden. Creëerden een heel soort kansen. Alleen nog, het vizier is die net op scherp. Bij onder andere Boehoedane, bij Baouf. Die het echt hele grote kansen kregen. Dat jouwt hoop. Wat ik zei, is het Wossa hoeveel het die het krijgen om te groeien in het seizoen. En want ja, Fortuna is toch een tegenstander, weet je, gewoon wel de punten zien pakken, matten. Gewoon rotploeg, hè, Robin? Als je daar achter staat, dan is het heel moeilijk om nog van ze te winnen, inderdaad. Ja. Ik vraag me wel echt gigantisch verbaasd. Want dan komt Fortuna 2-0 voor. En wie echt hele middenfase van Cambuur. Ik denk, oh nee, hier gaan we weer. Gelukkig wie dat net het geval. Maar ze zakken gewoon. Maar je ziet waarom. Iedereen staat op de eigen helft. Staat, ik denk 20, 24 meter tussen Zeefuik, de spits en de laatste linie. Oegrieselijk compact. En als ze de bal wil hebben, Branderhorst, dan jouwt hij die bal een hijs. En dan met Zeefuik het Maruziekje. En succes ermee. En Romani erbij. Ja, Romani erbij inderdaad. Die spelen er wat meer omheen. Ja. Ik denk, dan Fortuna is toch ondertussen wel een stabiele eredivisionist. Dan word je toch wel wat meer. Hier omdat dat je toespeelt in een promovendus. Maar 3 punten toch? Even zien. Voetbal. Oh, we zijn nog net op 3. We zijn nog op 2. Ik help je even. Oh, keurig. Oh ja, het voetbal, het creëren van kansen. Ja, dat is het dat wie goed. Daarin vond ik dus El Argui goed. Als je het een type Diemers. Ik denk dat hij de creatieve man is. Dat de kansen wij komen. Wat Diemers verliezen hier. Dus dat vond ik positief. Wat ik echt positief vond, wie dat het verdedigend ietsje stabieler wie als een Wiekelien. En dat maakt dan 3. En dat maakt 3. Ja, heeft dat de wedstrijd zien, Robin? Stukjes. Ik had een zelf gecreëerd schakelprogramma. En heeft ook misschien de training van de keeper? Nee. Want hij bokste steeds maar in de holle om van de spits, Nicolas Binder. Wie het een penalty? Dat is eigenlijk de vraag. Wat vind je? Ja, ik vond het een 100% strafschop. Hij rekt de bal net. Hij is te let en Binder kopt. En die kopt de bal nice. Dus het is ook nog een keeperbal. Hij staat nog op zijn hasses, zo in die commentaar. Ja. Slaan op een hasses dat is op zich wel een penalty. Nou wat ik wil zeggen, wij zitten natuurlijk op de tribune, we zeggen het al in het goed, maar dat ik de beelden waarom zien wie het voor mij heel duidelijk 100% strafschop. Even Jerry, want dat was mij toch Johan Platterek zou horen. Die ik wel zo'n idee. Ik denk dat iedereen dit ziet. En als je daar met een camera, met een televisie heel lang naar kan kijken, dan denk ik dat je het nog beter ziet. Maar helaas, de scheids mocht niet eens kijken. Dat verbaast mij dan heel erg. En voor de rest kan ik er heel weinig over zeggen. En ik kan er ook heel weinig mee. Want het had voor ons wel een heel belangrijk moment kunnen zijn. Moeten zijn. Ja, heb je het intussen teruggekeken? Ja, ik heb het ook teruggekeken. Maar ik krijg het van iedereen doorgestuurd. En wat moet ik erover zeggen? Ik snap het niet. Ja, welkom in de Eredivisie. Ja? Ja, maar dit hebben we natuurlijk maar Jereveen, maar ik kan me niet vrienden. Dat zou vaak mooi maken. Dat je als wat lietsere club speelt in een wat grote club krijgt als Jereveen in de arena ik gewoon had. Ja, maar dat is wel. ik ben er nog net. Nee, maar dat speelt wel een rol. Dus de trap van Bouwman in het gezicht van Vente. Ja, dat is natuurlijk Rickert. Die penalty is 100% een penalty. En ook komt het. Wacht even. Ja, dat als je onzin verkondigt, je moet we wel even niet. Ik wil wel even het verhaal aanmaatje. Ja, maar het punt is helder. Nee, want het gebeurt altijd van lietsere clubs en ook grotere clubs. En grotere clubs, en dan is Fortuna net een geweldige grote club zoals Ajax dat wel is, daar gebeurt het nog vaker. Als je daar als scheidsrechter in die arena staat, maar ik als VAR zit het toch onbewust ergens achter in je hollen en speelt dat altijd een rol. Dus dan kun je toch correct net even die beslissing net wat jij neemt om toch een scheidsrechter Schenterlet in dit geval, want dat hier die VAR natuurlijk wel matten. Dat de scheidsrechter dat goed shot, dat is toch tot daar rond daar. Dat die VAR vervolgens 2 keer net optreedt, in het geval bij Cambuur en bij Ajax, ja, dat slaat echt nergens op. Ik begreep dat de VAR van Orne Sneun, dat die vreet de scheidsrechter wie je bij Telstar Sparta en dat er een vergelijkbare iets plakvoen had. Oh ja, maar die keeper. En dat hij toen
ook net bestraft is. Dus misschien had hij ook wel tocht, ja, als ik nou wil als VAR ingriep, dan zet ik eigenlijk mezelf voor lul. Dus dat doe ik net. Nee. Het is een beetje Nou, complot dat- tegen. Maar Robin, hier staat ook niet in de Johan Cruijff Arena het gevoel van, ja, Bouwman, mijn vent, dit is reed. Ik had de impact op het veld niet zo zwaar. Toen ik hem terugzag, eigenlijk op de ingezoomde beelden, zag ik van, hé, dat hoofd is, of zijn voet is wel echt ook op hoogte wat Joey Veerman zeg maar, in de Johan Cruijffschaal had. Dus ik had voor mezelf wel het gevoel dat wij misschien zelf ook al wat meer kabaal hadden kunnen maken. Ja, Als, maar als, dat- maar gewoon dat- als spelersgroep eromheen komen, als staf naar de vierde man. En met alle respect, hè, want je ziet tegenwoordig iedereen er maar op afvliegen. Maar ik denk wel dat we er zelf ook wel meer rumoer over hadden kunnen maken. Maar heel eerlijk, ik vond de ridderkaart van Joey Veerman vond ik net de jochten. Maar goed, als dat de stelregel is, als dat reed is, dan wie dit ook reed. dat zit. Maar dan had je moeten gaan kijken en een keuze moeten maken. Maar het ging mij over de impact, zeg maar, op het hoofd van Dylan. En nogmaals, tijdens de wedstrijd had ik niet door dat het dusdanig was. Ik moest echt, toen de dokter en de fysio erbij waren, moest ik van de andere fysio die met het oortje is, moet ik even van, toen bleek dat er wel wat bloed was en dat hij even een spreetje had om het bloed te remmen. Dus toen dacht ik wel van, als er ook bloed bij komt, dan is het toch wel wat impact. Alleen, nogmaals, op het veld waren wij niet zo bezig met dat wij de Calimero waren of zo. Nee, precies. Ik heb trouwens nog lietse dingetjes hoe Cambuur, want Cambuur had een botdien op de spits van VVV Venlo. Dien Sandbergen, die ken je hem ook. Ja. Dat is een interessante spits. Ja, die heeft, volgens mij is die een paar jaar geleden niet uit de amateurs gekomen. Ja, zeker. Excelsior uit mijn hoofd. Het bij Dordrecht nog voetballen. Ja. Maar Cambuur had een botdien van 12,5 ton en dat is oorwezen. Dat is te min. Dat weet ik dan toevallig. Maar ze had toch al 2 spitsen nou? Ik meen dat ze Ja, weer, Ja, Sky Fink en Sammy Boudana, daar is ik flink van betellen. Ja, maar Vink is de kind natuurlijk ook op de Fink zien. en ik op het zien, dus Binder is er nog. wat zei het? Binder is er Binder nog. is er nog, ja, maar die mij in principe wel iets in een hoge club. En Wessel van der Goot, Lemster Ja. uit de jeugd, die mocht ik invallen al 2 keer. Die is er ook nog. Oké. En ze hebben ook nog, Cambuur weet ik, informeerd onder het begin van de transferperiode bij Sander van der Streek. Nou ja, goed. Die zit op dit stuit bij Turkije. Antalya-spoor, treintrein hier. Had zelfs een verliezen bij Cambuur. Maar goed, ik heb van Joet mij hem appt. Hij had het geweldig naar zijn zin in Turkije. Dus hij had net echt de behoefte om... hij zei misschien ooit. Maar Sander van der Streek is altijd een goede voetballer. Het Ik een denk goed team bij Cambuur. complementair om wat Cambuur nou op het middenveld had. Dus dat zou een hele mooie omwist zijn. Zeker. We gaan even weer waarom naar de Amsterdam Arena. De Johan Cruijff Arena. Want Jereveen had iets oer hem heen gekregen wat net echt des Jerevens is. En dat neem ik dan maar een stukje onverzettelijkheid. Dat is zeker als een compliment. Ja, maar dat is ook een compliment. Ja. Want ja, vaak wie het zo van, nou ja, Jereveen, lieve jongens. Och, wat ben toch lieve jongens. Maar ze staan nou met 2-0 achter. En het mes gaat tussen de tosken. En ze vechten naar een 2-2. En dat is een compliment. Ja, ik denk ook wel dat je als je kijkt naar... We hebben elke week ook een meeting over hoe we de 16 meter verdedigen. Wat de posities is bij de voorzetten en wat de positie is bij de schoten frontaal. Hoe we dan op de bal jagen om zeg maar, het schot te blokken. Om het voor de keeper ook makkelijker te maken. De hoek verkleinen voor de keeper. Daar steekt Agil Etemadi heel veel tijd in om zowel met de verdedigers als met de middenvelders te zitten om... het voorkomen van voorzetten, het voorkomen van schoten of het blokken van schoten voor elkaar te krijgen. Maar ook nu, die Tolu die nam een keer een voorzet aan, die wou die op doel schieten. Dus er vliegen 3 man op af. En wij noemen het in de meetings wel eens, je moet ook je leven geven dan. Hè? En ik vind wel dat we daar voor vliegen met alles wat we hebben en waar die bal dan ook mag eindigen. Hij gaat niet in de goal. Nee. En dat is wel denk ik iets heel goeds. Maar ik vind ook dat de goal die we maken, zeg maar de 2-1 die we scoren, die komt ook voort uit het doordekken van Sam Kesten. We staan even man op man op het veld. En we zijn daar heel doortastend op dat moment. Dat was eigenlijk wel het signaal ook dat ik zei van ja, dat gaan we dan in de tweede helft ook wel door blijven doen. Om Ajax misschien wel een beetje onze wil op te leggen. Nou, die omzet in de wedstrijd in gedrag, zeg maar, dat is wel het onverzettelijke. Ja. Ja, hoe Sam Kersten sprutsen, daar ben ik een soort vragen hoe binnenkamer. Maar dat contract eigenlijk net verlengd weer. Hoe Sam Kersten, want die is echt wel een hele goede periode nou bij Jereveen. Ja, maar dat ligt bij Johan. En Is ook zo. Maar ja, mij misschien kun je je vak eruit spreken. kan, maar Sam heeft volgens mij ook nog een optie in zijn contract staan dat hij nog vastgelegd kan worden voor een langere periode. Dus volgens mij zit er nu niet een soort noodzaak in om dat nu te doen. Maar we waarderen hem zeker. Ja, we hebben zo eigenlijk naar Ouderin, want dan stapt je in de bus. En dan gaat je weer naar Friesland. En dan zit je nog even die hele wedstrijd, die film, die spelen ze nog een keer van die jaar. En dan, we hebben dan het meest tevreden hoor. Nou, dat we terugkeren van een 2-0 naar een 2-2 in de arena.
tegen een Ajax wat ook nog wel veel wedstrijden gespeeld heeft. Maar als ik naast mij keek op de bank wat zij nog konden wisselen en wat ze allemaal in de selectie hebben zitten. En Julian Brandt komt dan in de derby. maar ook de keeper die op de goal staat. Agil en ik zaten naast elkaar op de bank en we zeiden echt van, dit is niet normaal. Hij is goed, hè? Dat is niet normaal. Ja. Die legt de bal neer waar die wil. Die stelt uit en die zoekt een driehoekje en alles is gewoon raak. En ook het blok wat hij zet op de bal van Luca Ooyen. We zeiden echt van, dat is niet normaal hoe snel en agressief hij bij die bal zit, zeg maar, om te blokken. Ja, dus in die zin, als je dan kijkt hoe wij dan terugkomen. En dus daar ben ik eigenlijk wel het meest tevreden over hoe we dat gedaan hebben. Ja, maar dat stukje onverzettelijk hieten, werd gekreeg door hier, Roelof. Valt hij dat dek op? Nee. Oh, niet? Nee? Nou ja, dat kind, hè? Daar valt hij wel meer net op. Nee. Dat ben ik wel maar niet. Ik voel vooral of skill mooi Rivera en zonder Rivera. Ik wil onwijzig. Rivera had hem echt geweldig ontwikkelen. Ja, het is mooi om San Rivera nog achter de hoorn te houden. Zal ik hem gewoon even ingooien? Rivera wordt de sensatie van dit jaar. Nou, kijk eens. Ja, wat een jaar al niet kan doen, hè? Ja, want inderdaad, vorig jaar om deze tijd... ja, toen kwamen de beide heren en ik nog Ho. Dankjewel. Nee, toen kwamen de Josbeek van Gastelon Sleer net voorbij. En nou? Dat zou zo, hè? Ik heb altijd niet bedoeld. Goed zo, jongens. Genoeg over mij. Laten we gauw... Ik ben er wel benieuwd, Robin, want... nee, ik mag je onderbreken. Wat nou? Het is er 4. Echt? Ja, jongens, staat er maar in. Omroep Friesland. Waar heb ik aan de telefoon? Ja, dat is natuurlijk de grote vraag. Waar hing het er om de telefoon? Je moet weer vragen stellen, jongens. Die worden alleen nog beantwoorden met ja of met nee. En de eerste vraag die komt van Robin Veldman. Heb je bij Heerenveen gespeeld? Nee, niet bij Heerenveen. Dit is trouwens niet zijn echte stem, hè? Dat weet ik. Heb je bij Cambuur gevoetbald? Ja. Ben je actief voetballer? Ja. Robin? Heb je in de jeugd van Heerenveen gespeeld? Ben je Fries? Ze zitten hier te denken, jongens. Heb je ooit met Robin Veldman gewerkt? Ben je wel eens te gast geweest? Laat ik even helpen, jongens. Ben je wel eens te gast geweest in de Sportcast? Ja. Kijk eens. Nou, daar kunnen we verder mee. Train je nu onder een trainer die in het verleden bij Heerenveen heeft gewerkt? Ja. Ben je speler van Telstar? Nee. Oh. Verder weg. Velsen-Zuid is ver, maar verder weg. Ben je speler van Bali United? Ja. Van Johnny Jansen. Is van Johnny Jansen, Nou, ja, precies. En wie is dit? Dit is 50. Ja, 50-50. Doe jij de eerste? Ben je Radio van der Zanden? Jazeker. Ja, Jort van der Zanden. Hartstikke mooi. Lekker man. Goed, welkom in de podcast, Jort. Even voor ons beeld. Het is daar natuurlijk wat later, hè, op Bali. Heb je op dit moment teenslippers aan? Op dit moment ben ik nog tropischer op blote voetjes. Blote voetjes? Want wat is de temperatuur daar nu? Nee, nu is het denk ik een graadje of 3,24. Maar het is 11 uur 's avonds, dus ik ben lekker binnen. Oh, goed zo. Nou ja, hoe bevalt het daar? Want je wilde avontuur en je kreeg een avontuur. Bali United. Bevalt eigenlijk goed. Eigenlijk de verwachtingen die ik had, zijn wel waargemaakt. Ook wel overtroffen op sommige punten. Maar hetgene waar ik eigenlijk voor ging en hetgeen waar ik op hoopte, dat is wel een beetje uitgekomen. Ja, en waar hoopte je dan op? Ja, het is een beetje het complete plaatje. Hè. Kijk, het is een andere cultuur en het is een fantastisch land. Het is de temperaturen die zijn soms voor mij aan de te hoge kant. Alleen verder is het wel goed vertoeven. En ik vind het gewoon wel heel mooi om allemaal onder ander soort mensen ook weer te zijn en weer wat anders dan Nederland. Ja, en hoe is het onder Johnny Jansen en Ronnie Pander? De hele Heerenveen-enclave? Ja, gelukkig was daar geen spanning tussen ons in het begin. Dus dat was wel lekker. Maar dat bevalt heel goed. En het is altijd wel prettig meteen als je je eigen taal kan spreken. En dat creëert ook wel een makkelijke band. En
ja, dat gaat tot nu toe heel goed. En kun je Remco Balk een beetje in toom houden daar? Want ja, was toch een beetje samen met Bram Marsman de nachtburgemeester van Leeuwarden. Ja, ik moet zeggen, hij is dan toch een beetje iemand die de kat uit de boom kijkt. Hè? Dus hij heeft nog niet de rol die hij bij Cambuur had buiten het veld hierop gepakt. Ik moet hem af en toe een beetje bij de hand nemen om alles een beetje in goede banen te leiden. Hè? Als hij een keer naar de bank moet voor een rekening te openen, dan houdt hij mijn handje nog wel vast. Goed zo. En hoe is het niveau dan, Jort? Want schiet je ze er op de training lekker in? Nee, dus dat is hetzelfde als bij Cambuur. Er is niks veranderd. Niks veranderd. Nee. Want over 2 weken, ja, zeg maar. Ja, nee, het is qua niveau, het is heel anders voetballen. En kijk, het is niet top Eredivisie, anders hadden ze mij niet gehaald natuurlijk. Maar het is vooral een andere manier van voetballen. En qua niveau, er zit soms wel een verschil in tussen, vooral in de voorbereiding van wat lokale jongens en de buitenlandse spelers eigenlijk. Maar nu zie je al wel dat het team meer vorm begint te krijgen en dan kruipt alles wel dichter naar elkaar toe en dan zie je het niveau ook wel stijgen. Ja, over 2 weken gaat de competitie beginnen, hè, op 4 september. Tegen wie speel je dan? Ja, strikvraagje. Kijken, ja, dit is voor mij niet goed hoor. Nee, geeft niks. PSS Sleeman. Geen idee. PSS Sleeman. Roelof Google de Vries slaat weer toe. Ja. Daar heb je nog nooit verloren, Jort, dus dat scheelt. Nee, dat klopt. Ja, Even een quizvraagje. Roelof mag niet meedoen, want die zit op Google. Ja. Maar welke Vries is daar trainer? Ja, precies. Hier. Oh ja. Is Pieter Huistra. Pieter Huistra, ja. Pieter Huistra, zeker. Ja. Doe hem de hartelijke groeten. Ja, ik zal het doen. En nog 1 dingetje, want jij weet natuurlijk, jij hebt ook altijd nauw contact met Luc Brouwers. Wat wordt de nieuwe club van Luc? Weet je dat toevallig? Dan weet Robin het ook gelijk. Ja, ik weet het ook niet. Oh. Dus ik hoop in ieder geval dat hij iets moois vindt waar hij meer perspectief heeft. En dat hij een mooie club vindt en dat hij daar weer het naar zijn zin kan hebben en zich kan laten zien. Ja, dat is hij kon naar Lommel, maar ja, Lommel is geen Bali, hè? Nee, als je moet kiezen tussen Bali en Lommel, dan gaan we met z'n allen naar Bali. Nou ja. Nee, ik heb de lat wel erg hoog gelegd voor iedereen om mij heen. Hartstikke goed. Hey, dankjewel Jort. En wellicht gaan we nog een keer vaker even contact met je zoeken. Zet hem op daar. Is helemaal goed hoor. Goed smeren, Jort. Ja. Goed smeren, ja. Altijd. Factor 30. Oké, dankjewel. Succes. Doe maar 50, ja. Oké. Hoi. Hey Robin, er zijn een heel soort vragen binnenkwamen. Oh, maar ik kan nou mijn vragen eerst nog stellen, die ik dus stellen hoe kijkt. Ja, toen Jort van der Zanden mij abrupt onderbrukt. Ja. Dylan Vente, wie vorig hier natuurlijk een beetje een kwakkel hier net het niveau hellen wat die Helly Woer, had hij zelf ook zijn. Hoe is dat nou? Is just echt een oren Vente? Ja, ik denk dat je dat ziet in zijn doelpunten in de voorbereiding. Ook al was dat niet altijd tegen, met name tegen amateurclubs, maar ook tegen Leuven. Zijn bijdrage bij Club Brugge bijvoorbeeld wordt gewoon steeds groter. We vinden wel, en dat bespreken we ook met Dylan, dat hij veel vaker nog de centrale ruimtes moet aanvallen achter de verdedigers. Dus daar zijn we met hem mee aan de slag. Want Verlini hier wie een beetje de kritiek dat er hem te volle waarom zak je het om deel te nemen aan ons spul? Ja, iets te laag. Enerzijds is dat een hele goede eigenschap, want we konden ook met hem doorvoetballen. Maar uiteindelijk, toevallig zaterdag was ik even met Klaas-Jan Huntelaar bij een wedstrijd kijken. En toen zei ik ook van taak 1 is natuurlijk wel doelpunt te maken. En, wie is dat toevallig bij Schalke Real Madrid? Ik was op uitnood, nee. Ja, nee. Oh. Dat was zondag, denk ik. Ja, dat was zondag, zaterdag bij Heerenveen onder 19. Oh, en daar heb je Klaas-Jan Huntelaar? Ja, dus kijken. Hij is nog assistent-trainer nu bij... Nee, hij doet volgens mij niet in begeleiding van spitsen, geloof ik, en van spelers doet hij wat in. Dus op basis daarvan was hij bij die wedstrijd kijken en... Nou, dan loop je elkaar tegen het lijf en dan spreek je elkaar even. Toen zei ik ook van taak 1 is doelpunt te maken. En je moet zorgen dat je voor de goal bent. En dat hebben we ook zo met Dylan besproken. Maar als je nu kijkt ook hoe hij zich een slag in de ronde werkt. In ons druk zetten, in ons verdedigen. Ook tegen Twente. Hij heeft vorig jaar gewoon een valse start gehad. En dat weet niet iedereen. Maar hij heeft... de laatste weken bij PEC Zwolle destijds heeft hij gemist vanwege een voetblessure. Dus een hele voorbereiding heeft hij eigenlijk met een hele blauwe voet nog moeten trainen en spelen. Waardoor hij eigenlijk best wel beperkt is geweest in zijn voorbereiding. Maar hij is wel voor ons onze eerste spits. En de kwaliteiten die hij heeft. En ook als je kijkt hoe makkelijk hij een doelpunt maakt. En daar gaan we gewoon op verder bouwen. En nogmaals, er is gewoon heel veel vertrouwen in zijn kunnen. Want het is een doelpunt te maken. Maar het is ook een hele slimme speler in de zin van...
even een lijntje dichtzetten met druk zetten. Of een lijntje openen om misschien wel een derde man te worden om een middenvelder vrij te spelen via hem. Dus daar gaan we en blijven we heel hard mee aan de slag. Goed zo, ja, daarop ontsluitend, want er bent dus een soort volksvragen binnenkwam. En dit is een vraag van een meneer die neemt hemzelf Partidazo. En die zei van, wat voor type spits is Leroy Machine? Of Leroy, wat zei ik eigenlijk? Leroy Machine. Leroy Machine. Dat is niet Frans, hebben krijgt hij niet. Nee, je ne parle pas Hoe wie het français. interview met Rivera trouwens? Ja, perfect. Dat is Italiaans. Oh, sorry. Goed zo. Machine. Machine. Ja. Laura. Landroy. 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 Jongen, meneer Machine. Lanroy is meer een spits waarvan we vinden dat hij met zijn neus naar de goal moet komen. Dus niet zozeer altijd in het verbinden met een middenvelder onder zich, maar veel meer ruimtes moet gaan aanvallen. Dat kan zijn vanuit een dribbel, maar dat kan ook zijn vanuit een bal die in de ruimte gespeeld krijgt en naar voren kan. Dus een iets ander type dan Dylan, maar waarmee we wel meer ruimtes kunnen aanvallen. En hij is nog aan het wennen aan de Nederlandse competitie. Maar hij is wel echt een centrumspits, hè? Want hij in Twente stiet er op de linkerkant. Ja. Dat is net zijn positie. Nee, maar we zochten wel aan de kant van Twente, waar we wisten dat Van Rooij heel vaak hoog zou staan, dat we hun ook pijn konden doen in de omschakeling. En daardoor kozen we voor snelheid. En ook omdat Luca en Max Sans op dat moment net terug waren van 2 weken blessure. En die konden gewoon niet starten. En dan kijk je van oké, wat is dan de beste optie om te doen vanaf links? We hebben het bij NEC uit bijvoorbeeld een keer met Dylan gedaan. En toen gingen we met Lasse Noras in de spits. En nu vonden we van ja, we willen eigenlijk Dylan zoveel mogelijk in de spits houden. Ook vanwege onze structuur van zowel aanvallen als verdedigen. En hebben we Lanroy even moeten aanpassen op deze positie. Maar nu in de arena is hij als spits ingevallen. Zeker. Nou goed, er komen dus nog volle meer vragen. Misschien maar we hier even gauw terug in, jongens. Hier een vraag. Welke trainer is die Fabielt? Ja, hast jou eigenlijk een Fabielt? Nou, ik had als speler was dat altijd Zinedine Zidane. Ja? En ik moet zeggen, als coach eigenlijk ook wel. En het zit hem in met name de rust die hij uitstraalt. Die zie je niet zo snel als ik. Nou, ik heb gisteren mijn collega langs de lijn zien staan schreeuwen en doen. Dat is een stijl, daar kan je voor kiezen, maar dat past niet bij mij. En ik ben wel actief aan het volgen en ik ben aan het coachen, maar ik wil ook een bepaalde klasse hebben in mijn coaching. En daarin is Zidane wel een voorbeeld, maar ook. Ik heb dus wel bekend met Vincent Compagnie lang gewerkt. Of een jaar, heel intensief. Het voelt heel lang, maar het was een jaar met heel veel uren. Als je kijkt ook wat hij uitstraalt met zijn team. En ook uitstraalt in de media. Los van voetbalkennis. Ook zijn sociale kennis. Wat er allemaal gebeurt op de wereld. En alle eigenlijk wereldproblemen ook heel goed kan relativeren. Vind ik dat ook een mooi voorbeeld. Ja, nou leuk. Even, ik hier een speeltje even voorbereid. Je moet kiezen. Okay. Cruijff of Van Gaal? Cruijff. Cruijff of Pep Guardiola? Guardiola. Guardiola of Jurgen Klopp? Guardiola. Guardiola of Alex Ferguson? Guardiola. Guardiola of José Mourinho? Guardiola. Guardiola of Carlo Ancelotti? Guardiola. Guardiola of Zinedine Zidane? Als je echt naar voetbal kijkt, Guardiola. En Guardiola of Fopperdaan? Sorry, Foppe. Ja, hij zit volgende week. Is Fopperdaan zit op die stoel. Dan is hij hier te gast. Maar helaas, Foppe wint het net. Nee, het bloot Guardiola. Ja, die heeft toch iets meer gewonnen. Toch jammer dat hij een bondscoach worden is, hè? Dat hij van Nederland. Ja, fantastisch West. Ik zien bal met Cruijff en Nederlands voetbal. Maar goed. Ja, Xavi had het ook. Xavi had het ook. Nog een vraag van Ruben. Bij het eventuele fotgame van Luc Brouwers is Hans Hatenboer dan nog een optie? Hans of Cedric? Cedric. Hans is een bek, toch? Ja. Nou, Hans zoeken als Brouwer voor dit. Ja, precies. Ja. Dan komt Hans en Cedric, allebei. Gewoon Hatenboer. Ja, Hatenboer. Dat is wel een mooie shout. Ik denk dat het een goede speler is. Alleen je moet je afvragen met onze selectie, waarin we nu met Dirk en met Marcus zeg maar 2 middenvelders onder de bal hebben. Waar we Nolan Courtens bij ons hebben, maar ook Levi keert terug. En we hebben Ringo op het middenveld. Dus ik denk niet dat er zo snel een opvolger bij hoeft. Ik denk dat hij in eigen geleden zit met Nolan Courtens. Het is bomvol. Ja, nou nog een vraag van Geert. Die wil graag weten, wanneer is Sisto die een contract met Sini verlengen? 10 jaar. Ja. Ja, dat is kijk mij niet. Ik denk niet dat die aanbieding gaat komen. Oké. Dan zei het Douwe, een goede spits erbij, zo mooi wezen. Want hij zei, daar kom je toch te kwaad. Hij vindt de selectie net breed genoeg.
Bestoot het eens met Douwe. Nou, dan moet hij bij de scouting gaan werken. Ja, precies. Douwe, tot ziens Het maar was weer. Zet een streep terug in. Dan... Is het selecteren, hè, met de vragen? Want kind, hè? Nou ja. Slecht tip. Nou, een tip. Maar ja, goed, je moet alle joggers mee tevreden houden. Ja, jongens. dat is weer. Gert-Jan Bakker, die wil graag weten hoe stoot je in de jeugdopleiding ons Jost. Want de Brek en Nevens hem nog altijd te min jeugdspelers terug. Nou, volgens mij hebben we Oliver Brouwer, die is op zijn 16e gekomen. We hebben Bernd. We hebben nu Jim de Scholte bij de selectie gehad. Al dan niet door de blessure van Oliver en de blessure van Mats, dat hij ook bij de selectie zit. Maar ik denk... Kobus heeft de voorbereiding meegedaan. Kirino zat bij de selectie gisteren. Dus ik vind dat wel een beetje zwaar. Maar ik denk wel dat ik wel weet waar hij naartoe wil. Kijk, onze elftallen spelen gewoon op een te laag niveau. Ja. Als je dan landelijk kijkt naar andere opleidingen, ja, dan hebben wij een hele grote inafslag te maken. Maar volgens mij is het allerbelangrijkste is er nog dat er 1 of 2 talenten per jaar de stap naar kunnen maken naar het eerste elftal. En dat ze dan basisspeler worden. Zou mooi zijn, maar dat ze eerst kunnen groeien en daarna basisspeler worden, dat is een hele mooie route. Ik denk dat we die route nog steeds hebben, maar ik denk wel dat we de kans vergroten als we met onze jeugddienst op een hoger niveau spelen. En daar vind ik dat de club en zeker ook alle jeugdtrainers heel kritisch moeten kijken naar hoe zij onze spelers beter gaan maken. Ja, maar daar ben je nou al met wandelen, toch? Ja, dat hoop ik wel. Ja, dat lijkt toch hopen, ja. Ja, dat is een werk. Ja, precies. Maar daar show je dus nou ook al resultaat? Nou ja, ik ben ook nog zo'n hoofdtrainer die probeert elke zaterdagmiddag bij de jeugd te kijken. En of dat nou onder 14 is, onder 19 of onder 21. Ik probeer alle namen ook wel een beetje te kennen. Dat ik weet over wie ik praat. En dat ik een beeld heb van spelers over 3-4 jaar. Hè? Dat we weten wie er aankomt. En nemen ze een naam op? Nee, dat vind ik niet. Nee? Ik vind ook niet voor het spelletje is dat denk ik niet fijn. Maar het zit meer in dat we in elke lichting minimaal 2 spelers moeten hebben. Van zeggen ja. En dat is Sexa op dit moment? Voor nu in de bovenbouw, wat ik nu gezien heb sinds de zomer weer, denk ik dat dat gewoon zo is, ja. Oké. Nou, dat is positief. Dan hebben we nog een vraag van Matthijs de Bruin. Die wil graag weten of de scheidsrechters echt besprutsen en analyseerd worden, omdat vanzelfs net elke scheidsrechter hetzelfde fluit. Zorg je hem daarna in de voorbereiding? Nou, waar is de scheidsrechter? En bij de ene scheidsrechter kind wat meer dan bij de oor? Nee, ik vraag alleen altijd wat de voornaam is, zodat ik tijdens de wedstrijd makkelijker kan schreeuwen. Dat is het enige wat ik vraag. Ja, maar dan niet iedereen luistert naar hey, want dat gebeurt op een wedstrijddag heel veel. Dus je probeert dat. Maar kijk, ik heb daar geen invloed op. Die man fluit. Er is een heel boekwerk met regels. Dan gaat het over interpreteren van de overtreding. Nou ja, daar kan je het een keer eens zijn en mee oneens zijn. Nou, dat zal ik dan laten merken. Maar ik ga niet een hele analyse loslaten op wie dit fluit en wat dat voor ons spel gaat betekenen. Maar bijvoorbeeld bij een Bas Nijhuis weet je gewoon, dan mag je er wat meer. Misschien vertel je dat ook om de boetelonse spelers van... Lanroy machine. Er kan wat meer. C'est très fort. Oh, il fait froid. Dat ken ik dan wel weer. Voor Sneur je slagen. Want volgens de Calimero-theorie van Roelof is Heerenveen Sneur niet het voordeel bij de arbitrage. Want? Nou, ze maakt zijn pek en Heerenveen is een gruttere club. Zeker. En speelt ik nog eens keer mooi. Ja. Ja, dus doe je voordeel mee, Robin. Ik ga het vertellen. Goed. Ik heb nog een laatste vraag. Misschien hier die ik selecteren maar als niet doen. Maar Cor die zei van dreamt er al van om de Friese derby aan ze te winnen. Ja, nou, daar droom ik niet van. Maar ik was 2 weken geleden was ik in Langweer. Daar kwam ik uit tegen. Ja. En ik ben heel veel aangesproken door mensen van we gaan Europa in, maar eerst winnen van Cambuur. Oh ja, in die volgorde. Die volgorde is het. Want die volgorde moet ook, want aan het eind van het jaar kunnen we pas Europa heen. Dus je voelt dat overal. Waar als je even in een restaurantje zit of zo. Ik was laatst in Terhenne even wat eten met mijn gezin. En dan komt er iemand aan tafel zitten bij ons. En die komt gewoon echt het verhaal vertellen van nou... Cambuur, hè? Heb je hem al in de agenda staan? Ja, ik weet het. Weekend van 5 december. Ik weet het, dat weet ik allemaal. Ja. Maar hij bleef zitten. Hij wilde mee eten. Dus ik zei van, ik dacht, ik ga niet van... Ik dacht, ik vind het ook fijn dat ik heb... Wij kwamen net terug van trainingskamp. Dus ik was ook 4 dagen weg geweest van ze. En ik dacht, nou, even leuk om met elkaar wat te eten. Ja. Maar ik dacht, ik moet toch maar even weg. Maar dan merk je wel hoe het leeft. Ja. En hoe heb je dat fatsoenlijk opgelost? Ja. Ook gewoon vragen. Als je het niet erg vindt, ga ik met mijn gezin verder eten. En ik heb antwoord gegeven op zijn vraag. Maar ik had niet het gevoel dat ik een heel gesprek moest gaan voeren met mijn gezin erbij. Nee, dat snap ik wel. Maar goed, dat is toch een wedstrijd, jongens. We hebben al een uurtje joggen. Is dat wel? Ja, ook een beetje tegenop. Nou, ik heb altijd een gevoel gewoon bij de derby. Oh, daar heb ik zin in. En dat heb ik nog steeds wel. Maar ik heb nou ook een beetje angst.
En dat had natuurlijk... Angst is een slechte raadgever. Ja, nou ja, ik kan er niet zoveel aan doen. Ik heb het gevoel dat de haat bij Gon... Ja. Gelukkig 4 wij het liedste deel, maar van beide kanten waar je gewoon zo heug is, dat die emotie zo heug zit. En dat het heel te slimmer worden is in de arronieren. Dus ja, dan was ik me wel zwaar genoeg. Nou, ben vooral benauwd voor rellen en confrontaties tussen supporters. Ja, wat dan ik. Ja. Ja, iets in die categorie. Ja, oké. Nou ja, dat kan natuurlijk. Hè. Maar ja, we hebben ook niet kat op het spek binnen, dus laten we positief blijven. De meeste mensen zijn goed. Zo is het. Dan is het uitzocht. Joey Veerman, die gaat naar Dortmund voor 22 miljoen euro. Ja. En dat is ook nog eens een keer een mooie instruis van Heerenveen. Zeker. Want, wat levert dat op? Dat spiedt zo'n 2 miljoen euro op. Kijk, dat is mooi. 1,6 miljoen euro vanwege de 10% die Heerenveen uitgewonnen had. Dus 22 miljoen, min 6 miljoen is 16 miljoen. De Roelof en 10% van en dat is 5%. Daar volgt ik nog een solidariteitsbijdrage van 0,4% per jaar. Dus een keer rijden is 1,5. Dus 1,5 keer 2 miljoen is 300 meestal seppen nou, euro. Ja. En 30 pakt Heerenveen haast 2 miljoen euro. Ja, dat is nu toch holleerd. Ja. Keurig. Maar dat is voor Veerman. Ja. Maar Heerenveen, daar zit nog volle meer in de koker. Ja, het is wel leuk om dat eventjes op te zien. Heerenveen natuurlijk een heel soort spelers hoorn in de jeugd, onder maar 23 jaar. En al die spelers die kunnen daarna nog wel een transformatie. En elke keer kun Heerenveen daar weer heel te onverzinnen. Dus dat is wel leuk om eens even, ik ga een listje op uw website te zetten, omdat bij het laatste keer. Ken jij bijvoorbeeld nog, misschien heb je hem ook wel gehad, Vanja Kuzic? Drkucic. Ja, Drkucic, ja. Nou, ik denk dat heel veel mensen hem net kennen. Dokoers heb ik net. WK gespeeld nog. Olympische Spelen. Dat zoek in de EK. Hij speelt nu bij Espanyol. Ja, hij is via Slovenië volgens mij rond Zenit zit Petersburg nou. En hij is bijvoorbeeld 4 miljoen euro waard. Hij speelt Primera Division. Dat is net in de basis 3 kan zeg ik. Stel dat zo'n jongen nog eens een keer een klappen maakt, dan al is het maar 4 miljoen, dan pakt hij even 2,5%. Maar Martin Ødegaard bijvoorbeeld, stel dat hij nog eens een keer naar Real Madrid gaat voor 80 miljoen euro. Of naar Saudi-Arabië voor 150 miljoen euro. Dan pakt je vind ik een heel procent. Ja, dat ben toch leuke bedragen dat je die dan pakken kunnen. Zag ik een listje van Anthony Moussamba en Drguzic. Ja, Moussaba. Anthony Moussaba. Nee, Moussamba. Moussamba? Ja. Zeker? Ik toch Moussaba. Die scoorde nooit. Ik denk Moussaba inderdaad. Ik denk Moussaba. Die boetenspeler. Ja. Ik steun jullie. Ja, toch? Ja. Maar die scoorde nooit. En die moest graag een doelpunt maken. Ja. En toen scoorde hij in de allerlaatste competitiewedstrijd. Scoorde hij voor Heerenveen. Weer een hele lelijke intikker. Nou jongen, hij is 3 rondjes in het Abeletste stadion. Machtig. Ja, mooi figuur. Moussaba. Toch? Ja. Was dat toch ieder herhelje? Jullie hebben gelijk. Normaal is er geen moeite meer bij hem wel. Ja, dat is zo. Hè? Nee, is er verder nog wat te melden bij Cambuur, Andor? Ik vond het wel zwaarwekkend dat Cambuur voor de 3e keer in 2 wedstrijden een chindoelpunt kregen uit een hoekschop. Oh. Ah, ja. Ik sputste daar na de wedstrijd door met Nicky Soeren. Want ja, na zo'n wedstrijd beziet je echt een beetje om dat naar het publiek daar uit te lezen. Van hoe kan het nou dat die eerste 20 minuten zou oorsbinnen als die zondag daarna. Ja, dan kom je in de selectie en dan denk je, waar kan je dat goed uitlezen? Nou ja, het zijn best wel wat jonge spelers. Die keer dat misschien minder goed vreden. Dus ik denk, ik vreeg je Soeren om. Ja, die zei het echt op een gegeven moment van, misschien moeten we nou een keer een man en paard benemen. En eens benemen van waarom dit nou elke keer misgaat. Nou ja, Johan Plat, die begon te leiden toen ik dat zien hem zei. Die zei, ja, tuurlijk, dat doggen wij. Maar in deze shirt staat Morgan Costarelli gewoon op zijde zetten we het op Britijn. En die shirt op een meter van hoe Britijn die bal inkopt, kopt hem knap binnen. Dat moet zijn worden. Het gaat zo makkelijk. En Feline Wieke ek, met Thijs Jansen, die er natuurlijk een keer net goed uit zegt. Ja, dat baat me wel zwaar. Want er zit blijkbaar net echt vooruitgang in. Nee, maar dat wordt heel vaak zo. Hè? Het scoren uit de standaard situaties is mooi eigenlijk net. Maar waarom eigenlijk net? Het kind toch heel makkelijk? Ja, ik kan wel zeggen dat mooi net. Maar ja, het bloot voetbal, hè? Ja, er worden fouten gemaakt. Ja. Er worden lichte overtredingen of tegenwoordig bloks gezet, hè, om ruimtes te creëren. En ik moet zeggen, wij hebben met Jeroen Schepens bijvoorbeeld iemand die daar heel erg bezeten van is in aanvallend opzicht. Om ruimtes te creëren, mensen in die ruimtes te krijgen en van daaruit ook de tegenstander te verrassen. Maar ben je toch bijvoorbeeld meer chagrijnig van een chin-doelpunt uit de standaard situatie als toch een gewone Ipen spul situatie? Nee, ik ben met name chagrijnig als we
als het gebeurt vanuit bijvoorbeeld een heel hoog drukmoment, dat we vorig jaar PSV thuis hadden, dat je iedereen vol in de druk en dat ze er tik, tik, tik doorheen spelen en dan een goal maken. Dan denk ik, daar kan ik heel slecht tegen. En tegen een corner of een vrije trap tegen, er zit voor mij ook heel vaak in gedrag en je niet uit laten blokken. Wij doen heel veel met overnames ook, zodat je vanuit een bepaalde zone ook wel verantwoordelijkheid hebt. En ik kan gelukkig zeggen dat wij vanaf de winterstop in positieve zin tweede van Nederland zijn met tegengoals uit standaard situaties. We gaan Europa in. Nou, ik vind dat wel weer een voorwaarde om zulke ambities te stellen. Dan moet Maar je dat ook is juist zulke die onverzettelijk hier dus ook weer in waarom. Ja. In het verdedigen en ek van standaard situaties. In je lichaam zetten en je kop zetten. En als je kijkt hoeveel... Kijk, Zacharitys ging gisteren onder de bal door. Maar als je kijkt hoeveel ballen Zacharitys en ook Dylan Vente. Want Dylan zat er doorheen. En ik zei op de bank, misschien moeten we Dylan wel wisselen. En Aguil zei, nooit eraf halen. Want Ajax gaat met voorzetten komen. En Dylan is voor mij de belangrijkste die ballen wegkopt. Omdat die ballen aanvallen. En Zacharitys valt ballen aan. Nou, dat zijn ook wel karakters die je in de ploeg moet hebben. Die dat willen en kunnen. En bij standaard situaties helpt lengte natuurlijk ik mij. En Cambuur had net heel lange spelers. Had wel spelers die goed koppen kennen. Maar Bouw Bigeliks. Alleen ja, Cambuur had geen enkele speler, zoals ik u te hollen, van de basis die langer is als Ian 90. Sky Fink? Ja. Denk ik. Ja, die zit, dat zou dan de langste wijze, denk ik. Ja. En bij Jim is het Kersten, Willemsen. Dat zijn er 2, denk ik, die het langste zijn. En kan Klaverboer een beetje koppen? Hij mag gelukkig zijn handen gebruiken. Ja. Voor het shot van Aracordare, of die Tolu. Ja, Tolu. Die Nigeriaan. Die kwam in het veld. Je in het stadion had shot dat shot. Het eerste shot wie net Luca Ooyen. Dat wie echt dat wie zanger van het samen gespeeld bij Genk, hè? Oh, echt? Ja. Kennen elkaar. Oké. Spits. Maar de drie kon natuurlijk een beetje... Mag ik wat moois vertellen? Ja, tuurlijk. Nee, nu. Ja, je bent er toch. Hij was... Ik was net hoofdtrainer af bij Anderlecht. Ik was weer in mijn rol als assistent. En wij zochten een spits. En bij Amiens waren we bij Tolu uitgekomen. En Tolu die had zich laten keuren bij onze clubarts in Gent. Maar die is zo vanuit Gent via Antwerpen naar Genk gereden. Heeft daar getekend. En wij zaten zonder spits. Toen hebben wij Dolberg maar vastgelegd. Ja. Maar gewoon Bizar. zonder iets te zeggen... hoorden jullie, hij gaat bij Genk. Ja, hij gaat naar Genk. Dus dat is een aardig spel geweest van de agent. Bizar. Kan ik je wat dus in de media geweest. Dus dat, dat is bizar, hè? Toch? Bizar. Ja. Kan toch niet. En Doe, is nog wat? Nee, ja, die set pieces, dat was een beetje het verhaal, hè, de weekend. Dat AZ had nou een set piece coach en wie er nog meer? Utrecht? Nee, AZ en nog een. Ja, Cambuur hebben we het vorige week ja, adviseur. Ja. En bij de wedstrijd zag ik Timo Platel, de keepertrainer, fanatiek voor de dugout staan. Ja. Toen je dat ik dan wilde? Een specialist in, omdat Jeroen Schepers en Etemadi dat eigenlijk oppakken, is dat genoeg? Ja, wij hebben dat gewoon als onderdeel van de staf binnen hun taken. Ja. Nog even over de ambitie. Die hebben we dus niet kijkt ik gewoon uitsprutsen hier aan tafel. Dat is helder. Europees voetbal. Niet meer, niets minder. Maar die persoonlijke ambitie. Wat is eigenlijk die persoonlijke ambitie? Ja, ooit werken in de Champions League als hoofdtrainer. Als hoofdtrainer? Ja, niet als ballenjongen. Nee, ik ben als assistent. Misschien om mee te beginnen. Maar ik zeg ook niet dat het gaat lukken. Maar ik vind het net als dat ik zeg ik wil voor Europees voetbal gaan met Heerenveen. Vind ik dat ik voor mezelf ook een bepaalde stip moet zetten van daar wil ik naartoe. En ik denk dat ik daar nog een aantal stappen voor moet zetten. Maar neem er eens strijden. Zo, 3 stippen. Is dat Robin? Wat voor stappen die je dan nog zetten maar om zeg maar goed genoeg te wezen om in de Champions League te werken? Waar was die zelf in verbeteren? Ja, dat is lastig om over jezelf te zeggen. Ik denk in het aansturen van mijn staf, door misschien nog eisender zijn. En ik delegeer en manage heel veel onder mijn staf. Want ik geloof in het uitspreken van vertrouwen in mensen, waardoor ze in hun kwaliteiten komen. Maar ik denk dat ik dat nog wel beter kan doen. Dus zeg maar in gesprek blijven met, in plaats van het accepteren, laten gebeuren en dan. Maar eigenlijk dat proces continu blijven begeleiden. Ik denk dat dat het belangrijkste van de 3 punten is. En dan kan je het. Ja, ik denk dat het heel moeilijk is om over jezelf verder te zeggen. Nee, precies. Maar die winnersmentaliteit en dat elke speler. Ik weet nog bijvoorbeeld dat Kees van Wonderen, dat ik hier en in mindere mate misschien ook wel Robin van Persie. Van elke speler die als die maas binnenkomt in het Abelense stadion, met de intrinsieke motivatie. Die motivatie moet u hem zelf komen om elke dag beter te worden. Ja, maar dat vind ik eigenlijk op het moment niet dat hij binnenkomt, maar dat vind ik eigenlijk op het moment dat hij zijn handtekening zet. Thuis moet het ook. En het plaatje moet je proberen jezelf het maximale bij te halen. Ja, discipline zie je als niemand kijkt en allemaal van dat soort dingetjes. Maar het zit er meer mij in dat je tekent
in dat contract teken je voor een bepaalde verantwoordelijkheid als speler van een club. Niet altijd als basisspeler, want iedereen wil basisspeler zijn, maar ja, er gaat dan 11 starten. Maar je tekent wel voorwaardelijk om onderdeel te zijn van het team van SC Heerenveen. En wij hebben daar een paar normen in hoe wij willen presteren, hoe we willen gedragen, hoe we willen overkomen naar buiten. Nou, daar moet je aan voldoen. Nou, daar vind ik dat je invloed op hebt. Helder, helder. Hoe komt het bij Mark Diemers? Want die verleden weekend natuurlijk dwam mijn enorm media-offensief. Ik heb hem oerlijk jongen. Is die in de krant, omdat de Limburger woem Jerro Fortuna Cambuur. En dat de Leeuwarden krant en de Limburger hebben een contract of een gearworking. En hij wie bij ESPN. Nou ja, hij het onjoen dat Cambuur altijd belly mij, omdat het zijn club is. Maar dat gaat net gebeuren. Nou, zolang Lars Lamboy technisch manager is en Geert de geerstelling van de selectie, verwacht ik net dat dat gebeuren hier. Nee. Is het aan de ene kant ook net raar, want Cambuur had verlet van ondervinding en spelen die het een beetje een fatsoenlijke paasje aan kan. Dan is er hier iemand die wen het in Leeuwarden. Die kun je zo opstellen eigenlijk als het ware, maar dat gebeurt net. Nee, dat gebeurt net. Nee, ja, is dat raar? Ja. Dat op zich is raar. Dat op zich is raar, want de soest is dat een persoonlijke baan mij dat net in het paard steen. Maar ja, goed, zoals ik correct zei, mij El Argui had Cambuur wel een type wat past bij wat Diemers eigenlijk ook is voor type. Maar ja, Diemers had de schat aan ervaring, die band met de achterban. Ja, we hebben het er de man vaker nog gewoon. Dat is een meerwaarde voor Cambuur. En ik denk dat het nog zo is. Alleen nog. Ik denk net dat dit nog gebeuren gaat. Oké, jongens, we binnen toch in. Het oeren zit erop. We hebben alleen nog de overdenkingen en dat budget. Je moet kiezen en we komen er niet op terug. En de eerste is voor Andor. Tony Vilena naar Cambuur of Mark Diemers. Waarom, Helje? Geen een van beide. Je moet kiezen en we komen er niet op terug. Ja, Mark Diemers, waarom Helly natuurlijk? Alsjeblieft. Roelof, Johnny Jansen of Pieter Huustra? Geen een van beide, nee. Nee, Johnny Jansen. Johnny Jansen. En dan Robin met Heerenveen Europa 1 of met Heerenveen de beker winnen. Nou, de beker winnen. Ja. Ja. Europa 1. Ja. Oh ja, dat is het ook. Bedenk nog even eentje. Nee. Heerenveen nu Geen van beide. We komen er niet op terug. Persoonlijk de Champions League in. Ik denk dat dat gebeurt als we met de Heerenveen de Europees voetbal halen. Dat ik grote kans maak om dat te doen. Ooit. Hartstikke goed, jongens. Nijwieke, dan ben we er weer. Hartstikke bedankt dat je er weer Robin. Nijwieke, dan zit je hier. Oud-Heerenveen-trainer Foppe de Haan op deze stoel. Had hij nog komen wil natuurlijk. Ja, want hij is net beter dan Guardiola. Dat weten we nou ook. Goed, ik zou zeggen, graag de volgende keer. Op Nijwieke. Dag. De Sportcast waard mij mogelijk maken door Friesland Lies en Kunststof Kozijnenfabriek Heerenveen.